Ik moet vallen. Oké. Lieve Poepie, vandaag is eindelijk de grote dag aangebroken die we al 2 jaar gepland hebben. Over 2 maanden zijn we 9 jaar samen, maar het lijkt helemaal nog geen 9 jaar. Ik ben al meer dan 1/3 van mijn leven samen met jou. En hopelijk komen daar nog heel veel jaren bij. Lieve schat, we hebben elkaar ontmoet op de muziek, maar hoewel we momenteel niet meer in een orkest spelen, klinkt de dag met jou als muziek in mijn oren. Samen met jou wil ik nieuwe dingen doen en ontdekken, want er valt nog veel meer te ontdekken, zowel in de dieptes tijdens het duiken of in de hoogtes in de Alpen. Maar ook hebben we nog heel veel landen op onze wereldkaart die nog gekrast moeten worden. Toen we elkaar 9 jaar geleden voor het eerst tegenkwamen bij de Harmonie, hadden we beiden niet gedacht dat we hier nu zouden staan. Zeker niet toen je als enige ontbijt tukkoekjes had. En je wist dat ik geen yoghurt mocht en dat ook had. Ah! Oh, dit is zo cute! Fancy, dat had ik niet verwacht. Oh, die is zo leuk! Die is zo leuk! Oh, jij! En een strikje! Heb je toch niet gezien? Nee. Ik dacht, oh, hij is toch een stropdas. Dat is niet meer belangrijk. Een strikje! En pretels? Ja. Toch. Snap je nu die issues met de dans? Ja. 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 Ik vind het leuk met die strikje. Ik hou van je om verschillende redenen. Niet alleen omdat je als enigste mijn misschien te flauwe moppen grappig vindt, maar ik hou van je omdat we voor elke avond voor het slapen gaan tegen elkaar zeggen: ik hou van je, ook al is er een van ons niet thuis. Maar ik hou ook van je omdat ik samen met jou de flauwe moppen kan maken of stukken van een film of een serie kan quoten. En ik hou ook van je omdat je niet wegloopt als ik weer commentaar heb tijdens het kijken van een film of een serie. Je bent de liefde van mijn leven en ik ben trots dat ik vandaag met je mag trouwen. Je bent de eerste persoon die ik 's ochtends wil zien en de laatste in de avond. Ik beloof je dat ik je in je dromen zal steunen en er altijd voor je zal zijn. Dat ik altijd van je zal blijven houden, ook als je weer een keertje een zakje kuppensoep aan het leeg eten bent in bed. Of als je slecht tegen je verlies kan bij een spelletje. Ook zal ik altijd de spinnen voor je weghalen als je weer eens bang bent. Maar ik wil je ook een aantal dingen beloven. Ik beloof dat ik altijd als één man achter je zal staan bij elke beslissing die je neemt of als je in de rij staat bij een Lego uitverkoop. Ik beloof dat ik sneller aan de fotoboeken zal werken zodat we niet meer dan 2 jaar moeten wachten tot als er eindelijk een boek af is. Ik beloof dat ik elke keer als ik eten maak dat heel lekker zal zijn. En ik beloof om voor je te zorgen als je ziek bent. Ik ben er voor je, op mij kun je rekenen. Het leven is onvoorspelbaar. We bepalen niet wat er zal gebeuren, maar met de juiste persoon naast me kunnen we alles aan. Ik hou van je. Ik beloof om met jou te lachen, om mezelf te lachen en elkaar te laten lachen. Ook beloof ik om jouw grappen te lachen, ook al zijn ze soms zo slecht. En zijn we vaak ook de enige die ze begrijpen. Ik zal je opvrolijken als je een keertje down voelt. Ik beloof dat we samen nog veel meer van de wereld gaan ontdekken en nog veel meer mooie avonturen gaan beleven. Je bent de liefde van mijn leven, vandaag, morgen en voor altijd. Ik hou van jou en dat beloof ik altijd te blijven doen. Ik zal altijd je buddy blijven. Arvid, wat is hier op jouw antwoord? Ja. En Maria, wat is hier op jouw antwoord? Ja.
vinger is te dik hoor. Het is maar. Nou, laten we zien aan iedereen. Just sweet.